RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Ik ben ooit eens gescheiden, nou, bla bla bla, moeilijk. Ja. Dat is nou alle keer weer super. En dus ja, het is echt een tekst wat gewoon super bij mij past. Ja. En dat maakt het gewoon nog mooier. En bijna autobiografisch. Ja, en dan twee jongens van 18 jongetje hier die gewoon ondertussen 20, maar die dit noemen voor je schreeuwen. Nou, dat vind ik gewoon super. En intussen snappen waar het om gaat. Absoluut. Ja. Absoluut. Ja. Ja. Oh, wacht even. Het is een officieel moment, dus dan komen alle camera's weer om de hoeken heen en dan weet je het, hè. Dan weet je het. Dit is de nieuwe single van niemand minder dan... Wie boven de Schaaf! Geen tijd om te twijfelen. Voel de wind in je rug. De tijd dat je stilstaat krijg je nooit meer terug. Verlangen naar morgen. En leef vandaag. Als je alleen maar terugkijkt ben je altijd te laat. Beter leven nu het nog kan. Oh, ik weet er alles van. Wat is er mooier dan gelukkig te zijn? Oh, leef. Ik zeg leef. Ja, leef. En leef zo vrij als je kan. RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio.